Dan ben ik benieuwd. 10 kilo spier, dat is wel echt veel in 6 maanden, man. Ja, maar ja, 8 is ook al leuk, weet je. Maar we gaan voor 10, hè. We hebben een goal. En weer anders niks. Oké, gelukkig weet Don dat 10 kilo spiermassa erg veel is in 6 maanden tijd. Maar ja, 8 is ook oké, dus ja. Ja, weet je. Yo, mensen, tof om te kijken naar vandaag weer een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag gaan we reageren op Don de Jong, want hij heeft van de week een video geplaatst met als titel "Mijn transformatie is nu echt begonnen". We gaan midden in de video instappen, want het begin van de video gaat niet over zijn transformatie. Dus we beginnen bij 7.22. Maar oké, laten we even een groot beeld doen en dan gaan we meteen beginnen met de video. Let's go. Nou, daar ben ik dan bij Joey, waar het allemaal moet gaan gebeuren. Joey gaat me heel goed begeleiden. Oké, dus Joey, degene die Don gaat begeleiden in zijn proces. Nou, natuurlijk, personal training, coaching is natuurlijk altijd een handige manier om hulp te krijgen bij je transformatie of überhaupt gewoon bij je levensstijl te veranderen. Echter is personal training, coaching natuurlijk best prijzig voor veel mensen. En snap ik wel dat mensen zoiets hebben van, ja, je kan het allemaal makkelijk betalen en weet ik veel allemaal. Maar dat is natuurlijk best een slecht excuus om te geven om niet aan je fitness of gezondheid te werken. Het is echt niet zo dat je alleen maar transformatie kan doorgaan of je leven kan verbeteren als je met een personal trainer in zee gaat. Ik bedoel, er is zoveel informatie te verkrijgen op het internet. En ja, het is wellicht in sommige situaties handig of misschien iets beter om met de personal trainer samen te werken. Maar dat is absoluut geen excuus om dan te zeggen van, weet je, ik heb het geld er niet voor of ik kan het niet. Dus ik laat mijn fitness maar gewoon los. Dat gaat er niet in bij mij. En Joey, ik heb een vraag aan jou. Denk je dat ik het ga redden met werkvermogen dat ik van 76 naar 85 kilo ga? Ja, ik denk het wel. Nee, je voeding is ook belangrijk. Oké, van 76 kilo naar 85 kilo, dus ongeveer 9 à 10 kilo. Laten we wel even zeggen 10 kilo voor het gemak. Ja, hier kom ik zo meteen op terug. Eerst even over wat Joey nu zegt, over dat voeding erg belangrijk is. Ja, hier heeft hij natuurlijk wel gelijk in. Dat weet jij waarschijnlijk zelf ook wel. Echter zijn nog steeds zoveel mensen die wel in de sportschool gaan en die weten dat voeding belangrijk is, maar die het vervolgens niet toepassen in de keuken. En dit is gewoon zo zonde voor je progressie, tot je gewoon totaal niet let op je voeding. Ook niet eens dat je bijvoorbeeld genoeg eiwitten binnenkrijgt. Het kan echt een groot verschil maken of dat jij een beetje van je voeding af weet of gewoon helemaal niks. En dan ben ik er nog niet eens op doorgaan over überhaupt je gezondheid. En ik wil echt niet zeggen dat je elke dag in elke situatie altijd je calorieën, je macro's, et cetera, dat allemaal moet bijhouden. Maar überhaupt al gewoon een beetje weten over wat je naar binnen gooit. En dan bijvoorbeeld dus je eiwitten kan echt dan een groot verschil maken met jouw progressie in de gym. Dus ja, dat wilde ik wel even zeggen. Weet je waarschijnlijk al wel. Maar ja, dan weet je het nou gewoon nog een keertje. Ja, en dan hoop ik dat er een aantal mensen kijken die het wel weten, maar die het nog niet helemaal hebben toegepast. Of in ieder geval een klein beetje. En die het nou wel gewoon gaan doen. Maar ik zat mijn telefoon erbij, want je hebt dus voor mij een e-schema gemaakt. Maar wel die je gewoon zelf kan kiezen, soort van. In die app kan je denken van, nou, ik vind dit gerecht helemaal niet lekker. En dan klik je op refresh. En als je dan op refresh klikt, kijken, dan krijg je gewoon een ander gerecht, maar met hetzelfde aantal calorieën. Oké, dit is wel gewoon handig en wel leuk voor Don, dat hij een beetje een gevarieerd dieet heeft dan. Ik bedoel, als je dat niet wil, dan ook helemaal prima. Maar in ieder geval, tot hij de keuze wel heeft om het wat te variëren. En ik wil sowieso ook nog wel even zeggen, respect naar Joey toe. Want ik bedoel, ik geef nou natuurlijk in deze video mijn mening over personal training. Of in ieder geval de manier hoe het hier wordt gedaan. Maar ja, Joey heeft natuurlijk zijn manier. Ik heb mijn manier. Ik respecteer het gewoon. Dit is geen haat naar hem toe of zo, zoals ik al vaker heb gezegd. Ik geef gewoon al even mijn mening en hoe ik het doe. In de meeste gevallen. En verder, ja, is dat het. Maar hoeveel moet ik binnenkrijgen voor dat ongeveer, denk je, calorieën? 4000, hè? Oké, 4000 calorieën op een dag. Nou, en heb je nou waarschijnlijk gebruik gemaakt van de AMR-calculator op het internet of weet ik veel ergens. Nou, dit is nou bijna altijd inaccuraat. Maar je kan wel heel even een kleine schatting geven van ongeveer in welke richting je moet gaan denken. Nou, en daarnaast hebben ze dan even natuurlijk gekeken over, oké, je wil aankomen, hoeveel wil je aankomen? En dan hebben ze natuurlijk iets aan toegevoegd om dan uiteindelijk op die 4000 calorieën te komen. Echter is 4000 calorieën voor Don zijn lengte en gewicht echt ontzettend veel. Ik bedoel, je moet echt een grote brede gast zijn of een hele actieve gast. Wil jij 4000 calorieën op een dag binnenkrijgen en dan gewoon netjes langzaam aankomen? Nogmaals, hun doel is om 9 à 10 kilo aan te komen. En ik heb er ook wel een mening over en die ga ik zo meteen geven. Maar dan nu alvast wel even mijn mening over de 4000 calorieën. En ja, ze hebben een rekenmachientje gebruikt wat soms best wel hoog kan uitvallen. En dan kunnen ze altijd nog aanpassingen maken over de weken. Maar dan alsnog vind ik 4000 calorieën om mee te beginnen echt super hoog. En ja, ik weet Don's activiteitslevel niet. Maar ik gok dat het echt wel te veel is. En daarnaast ben ik meer een fan van langzaam aankomen. Maar ja, hebben hun nou net ook al gezegd dat ze 9 à 10 kilo willen aankomen. Dus dan zal je waarschijnlijk wel naar zo'n calorieëntarget moeten gaan. Maar nogmaals, daar kom ik ook heel even later op terug. Ja, we gaan doen, man. Met 3 keer per week hier gewoon te vinden. Dus wat gaan we nu doen? We gaan vandaag chest doen, hè? Ja, we gaan beginnen met handdoeken. Oké.
Kijk, ik zag nu net een push-workout en ik weet natuurlijk niet door zijn schema. En ik weet ook niet of dat hij nou bedoelde van, oké, ik ben hier 3 dagen in de week te vinden en voor de rest doe ik niet aan krachttraining. Of dat hij ook nog ergens anders aan krachttraining doet. Want over het algemeen, als je 3 dagen in de week aan krachttraining doet, dan ben ik wel meer een fan van full body. Dus ik ben wel benieuwd hoe die andere 2 dagen zijn ingedeeld. Maar ja, dat wil ik heel even zeggen. Nogmaals, ik weet niet heel zijn schema en ik weet dus ook niet wat hij hier buiten ook nog wellicht aan krachttraining doet. Daarnaast wil ik ook al even zeggen van, ja, Don heeft natuurlijk een pacemaker, of althans, daar heeft hij het wel eens over in zijn video's. En hier hebben ze misschien ook rekening mee gehouden met de dagen of met bepaalde oefeningen. En dat maakt het natuurlijk nog lastiger om uiteindelijk optimaal progressie te maken. Nou, nogmaals, ik volg Don daar niet heel erg in en ik weet ook niet hoe dat gaat. Maar dat wil ik al even gezegd hebben voor als ze dat wel hebben gedaan. Ik ben zo benieuwd, want in het begin gaan we ook op massa trainen, toch? Ja. Dan is massa kweken. Ja. En denk ik een beetje tegen het eind, omdat dat beter jouw bouw past, gaan we ook weer gewoon proberen lekker droog te worden, zodat je mooi die spierlijn te zien. Maar moet ik dan pas de laatste maand moet ik dan droog worden of zo? Ja, dat we in de gaten houden met je vetpercentage. Ja. Als je vetpercentage laag blijft, is een maand genoeg. Maar stel dat het iets vet wordt, wat ik me niet kan voorstellen, dan zijn het misschien 6 weken of 8 weken nodig. Ja. Ik denk dat een maandje genoeg is. Ja, dus eigenlijk 5 maanden massa. En dan denken we een maandje. Kutten. Oké, 5 maanden bulk en 1 maand kutten. Of in ieder geval ligt eraan wat het bodyfatpercentage is, zoals Joey nu zegt. Ja, ik heb er een aantal problemen mee. Ten eerste wil ik even zeggen van 5 maanden is erg kort als je flink wel massa wil aankomen. Nou, ik weet dat we hier een tijd voor hebben uitgestippeld. Dus laten we dat even daar liggen. En daarnaast wil ik even zeggen dat ik denk dat hun doelen niet helemaal goed zijn afgestemd. Want Don heeft eerder in de video gezegd dat hij van 76 kilo naar 85 kilo wilt gaan. En dan denk ik dus dat hij bedoelt 85 kilo aan het einde van de rit. Nou, dat betekent dus dat als jij 5 maanden wil gaan bulken en 1 maand een minicut, tot jij in die 5 maanden meer wilt gaan wegen dan 85 kilo. En dan in die ene maand naar 85 kilo wilt gaan. En überhaupt al van 76 kilo naar 85 kilo in 6 maanden tijd is echt wel absurd. En waarschijnlijk alleen maar goed te doen als je een spuit in je kont steekt. Maar om dan er ook nog bij na te gaan van dat je het in een kortere periode wilt doen. Dus in 5 maanden tijd. Dan heb je waarschijnlijk überhaupt al een langere periode nodig om gewoon weer een beetje droog te worden. Dus ik denk gewoon waarom zo snel en waarom zo absurd. Ja, nee. Ja, weet je wat ik gewoon hoop? Is dat Joey of Don deze video ziet en gewoon heel even nadenkt van, ja, is dat wel realistisch van uiteindelijk 85 kilo zijn en goed in shape zijn, wat dat ook mag betekenen voor Don. Want ja, dat is gewoon echt absurd om van 76 kilo naar 85 kilo te gaan in minder dan 6 maanden, want ze willen ook nog wel even gaan kutten. En ook al willen ze niet gaan kutten, dan is het alsnog echt absurd. Maar ja, dat wilde ik wel even gezegd hebben en ik ga zo meteen nog wel even verder op door op zijn beginsituatie en dat allemaal. Het gaat gebeuren. Ik zal trouwens even een before in mijn vlog stoppen. Dat je even kan zien hoe nu mijn fysiek eruit ziet. Zodat we dat sowieso vast hebben gelegd voor over 6 maanden als het me gaat lukken. Ik heb er gewoon vertrouwen in. Ik ga het gewoon doen, hè? En anders niks. Dus nu zie ik er zo uit. Yes. Ja, perfect man. Draai je maar. Netjes. Dan ben ik benieuwd. 10 kilo spier, dat is wel echt veel in 6 maanden, man. Ja, maar ja, 8 is ook al leuk, weet je. Maar we gaan voor 10, hè. We hebben een goal. En weer anders niks. Oké, gelukkig weet Don dat 10 kilo spiermassa erg veel is in 6 maanden tijd. Maar ja, 8 is ook oké, dus ja. weet je, ik blame Don er niet voor, maar het is echt absurd om, ja, Als jij in 6 maanden tijd 8 kilo aan pure spiermassa naturel kan aankomen, dan wil ik echt wel even weten wie je ouders zijn en wat je doet, want dan doen we echt allemaal iets verkeerd. Maar oké, dan gaan we nu even zelf kijken naar de beginsituatie van Don voor deze transformatie. Ten eerste wil ik al even zeggen van, ik weet niet of dat Don hiervoor consistent aan krachttraining deed, of af en toe, of regelmatig. Dat weet ik al even niet. Ik heb verder geen informatie over hem. Ik heb alleen al even zijn lichaam hier nou voor me. Dus ja, je kan er wel gewoon meteen zien dat Don gewoon echt wel een droog fysiek heeft. En dus niet veel overtollig vet. Nou, hij is niet shredded of zo, maar wel gewoon lean. En hij ziet wel gewoon goed gezond uit. En Don zegt dat hij wil aankomen. Nou, en als hij wilt aankomen, dan raad ik het wel aan om dit gewoon echt super langzaam te doen. Want je wil gewoon niet overtollig vet aankomen. Het is gewoon echt zonde van je tijd als je gewoon veel overtollig vet aankomt. En wat je uiteindelijk dan toch wel weer af moet gaan kutten. En daarom hoop ik ook dat als gewoon, ja, Joey ziet tot Don veel overtollig vet aankomt in een best wel korte periode van tijd. Tot hij gewoon wel die aanpassingen maakt om het niet te overboord te laten schieten. En heel even dat getalletje van 85 heel even achterwege laat. Als dit gewoon veel te ambitieus is. Wat het naar mijn mening wel is. Maar ik raad het dan gewoon aan om gewoon heel langzaam aan te komen. En wellicht die laatste maand heel even misschien te kijken naar een minicutje. Of misschien iets langer als je toch wel wat droger wilt worden. Want je gaat hoe dan ook wel wat vetmassa aankomen. Maar wel, je wilt wel gewoon zo langzaam mogelijk doen. En wat ik vaak mensen zeg is van gewoon 1% van je lichaamsgewicht per maand eigenlijk is een beetje de max.
max. Dat zeggen ook heel veel mensen in de exercise science scene, zeg maar. Gewoon de mensen die ik volg. Dus ik heb het niet zelf bedacht of zo. Maar dit zeggen wel veel mensen als een beetje de upper limit waar je een beetje naar moet aimen. En dit is best wel lastig om echt te meten week tot week basis. Dus dan moet je het echt een beetje over een lange periode van tijd doen. En dus is het ook best wel lastig om te zeggen van oké, je moet 500 calorieën in een surplus eten. Want 500 calorieën is echt ontzettend veel. Maar het is dus wel lastiger om dat te meten. Maar als je dus even kijkt over de weken en je hebt een kleine trend naar boven en je komt niet in één keer heel veel vetmassa aan, dan ben je goed bezig. En dan kan je wellicht dus op het laatste, in die laatste maand, weer een mini-cutje doen of zo. Als jij wel wat droger wilt zijn of misschien dat je iets langere tijd voor nodig hebt. Maar ja, dat is heel even mijn mening. Nogmaals, dit is mijn manier hoe dat ik het doe. Als jij vragen hebt over hoe ik het doe of je wil misschien dat ik je ergens mee help, sluit dan heel even in mijn DM op Insta, want volg me even op Instagram en op TikTok. Dat was de video. Ik hoop dat je de video leuk vond. Heb je er wat van geleerd? Laat dat zeker even weten in de comments. Altijd leuk als mensen dat zeggen. Ik hoop dat ik jou weer terug zie bij een nieuwe video op mijn kanaal aankomende maandag. En ja, tot dan. Tot ziens.